Hey allemaal, superleuk dat je kijkt naar Backstage Met. Mijn naam is Anne en in Backstage Met neem ik jullie mee in een gesprek met artiesten die optreden in de Maaspot. Ik ga ze vragen stellen die jullie hebben kunnen insturen op social media. Vandaag heb ik een hele leuke gast naast mij zitten. Jullie kunnen hem namelijk kennen van zijn geweldige comedy shows, maar ook is hij te zien als presentator, acteur, heeft hij meegedaan aan Dance Dance Dance, is hij stemacteur voor diverse kinderfilms en stond hij in uitverkochte Ziggo Domes. Roel even veer. Superleuk dat u hier bent en dat u ook hier aan mee wil doen. Ja, graag gedaan. Ik heb je net eigenlijk eventjes kort voorgesteld, maar hoe zou u zichzelf omschrijven? Ik zeg altijd dat ik ben entertainer. Dat is alles. Als iemand vraagt wat doe je, zeg ik nee, ik zeg comedian. Comedian? Ja, punt. Als iemand vraagt wat doe je, zeg ik comedy. En wat ben je, zeg ik comedian. En dat omschrijft dan een hoop, weet je. Want al die dingen heb ik opgenoemd. Heb ik inderdaad gedaan en dat doe ik ook met plezier. En dan zou ik toch zeggen comedian. Toch? Ja, dat ben ik, ja. Ik weet niet of ik acteur ben. Als je 1 keer in een film speelt, ben je geen acteur, vind ik. Nee, acteur is een beroep op zich, weet je. En ja. Ik heb respect voor elk beroep wat ik niet zelf kan. Dus ik ga niet omdat ik het 1 keer heb gedaan. Of 2 keer gelijk zeggen dat ik acteur ben. En als u qua eigenschappen of uzelf zou moeten omschrijven? Relaxed. Ja, ik weet niet. Ik ben vooral relaxed. En ik ben ook cool. Ik word nooit boos. En als ik boos ben, duurt het een minuutje. En ik gun iedereen... Maar dat is wel fijn. Ja, ik gun iedereen plezier. En ik ben aardig. Ja. Ja, u gaat zo meteen ook hier optreden in de Maaspot met Zo Goed Als Nieuw. En ik zag dat u al eerder vaker in de Maaspot bent geweest. Maar hoe vindt u het hier in de Maaspot? Ik vind het altijd goed in de Maaspot. Ik vind het altijd leuk. Ik weet dat ik hier altijd leuke shows heb gehad. Zelfs in het begin, volgens mij was het... Ik weet niet. Ja, was altijd de Maaspot. 20 jaar geleden al kwam ik hier spelen. Een kleine zaal en zo. Weinig mensen. Niemand kende mij. En door de jaren heen ben ik hier steeds vaker geweest. En nu heb ik bijna vol een grote zaal. Dus dat is echt cool. Maar ik weet dat het altijd goede zalen zijn. Goed publiek. Mensen uit Venlo willen altijd hard lachen. Ja. Sowieso in het zuiden heb ik het idee dat het 1 groot feest is hier. Klopt dat? Ja, dat klopt wel. Ja, zeker. Als kijkers deze video zien, dan kunnen ze niet meer naar Venlo, naar het theater. Maar u toert nog wel gewoon verder door Nederland. Mijn volgende vraag is dan ook, wat kunnen we verwachten van de show Zo Goed Als Nieuw? Deze show Zo Goed Als Nieuw, dat is raar gelopen. Want ik ben begonnen met try-outen in januari 2020. Oh ja, En je weet wel, 2 jaar lang is alles verschoven. corona, ja. Dus nu 2022 ben ik diezelfde show nog aan het spelen. Normaal heb ik alweer een nieuwe. Maar omdat er zoveel is gebeurd, is die show inhoudelijk ook veranderd. Met Ja. alles wat er is gebeurd. Dus ik gebruik nu de dingen van nu ook. Maar ik moet zeggen, het is intussen weer een show geworden waar mensen zoals van mij weten gewoon altijd keihard lachen. Kan ik gerust zeggen. Als je erbij komt, ga je keihard lachen om de dingen die je dagelijks meemaakt, die je herkent. Dat is een beetje mijn stijl. Ja. Over mijn gezin ook, mijn kinderen, mijn vrouw. Maar ook de maatschappelijke dingen die gebeuren. Ik ben niet te diepzinnig, ook niet te politiek, daar hou ik niet van. Mensen willen gewoon uiteindelijk gewoon keihard lachen om de dingen die ze herkennen in zichzelf. Ja, want die herkenbare dingen heb ik inderdaad ook in de shows gezien, voorgaande shows gezien. Ja, daar moest ik ook echt wel om lachen. Heeft u ook een bepaald ritueel voordat u gaat optreden zo meteen? Ja, ik chill hem. Ik ben niet die artiest die voor tijd alleen even opgesloten moet worden in een kamer. Nee. Ik blijf, als jij hier blijft hangen, babbel ik tot 2 minuten voor tijd met je. Na een kwartier voor tijd. Babbel ik gewoon met je en hoef ik niks te doen. Maar dan komt mijn technicus binnen en dan zegt hij, hey, de deuren zijn open, over een kwartier showtime. Dan zet ik een bepaald nummer op. Het is een Surinaams nummer. Oh. En dat nummer, dat noem ik mijn hype nummer. Dus hoe relaxed ik ook ben, als ik dat nummer zet, dan ga je meedansen vanzelf al. Die beat is echt, die beat is catchy. Hij zingt Surinaams. En het nummer zet ik op in repeat, het hele kwartier. En hoe heet dat nummer? Kan, kan, man. Oh. Dus eigenlijk schrijf je kan als in kan, als schenken. Kan, kan, man. En dat is kan, man. Dat is Surinaams voor een hoe noem je dat? Ja, statig, weet ik niet, maar een echte man. En hij zingt ook, ik ben geen kleine jongen, ik ben een kan, man. Dat zingt hij. Oh. Ik ben een trotse man, een dit man. En dat zingt hij in een soort hype nummer. Je zal het echt... in ieder geval, dat nummer werkt voor mij. En dan word ik helemaal hype. En dan loop ik zo de kamer uit. En dan ga ik in de coulissen staan. En dan luister ik naar het publiek. Dat is ook een ritueel. Want als ik in de coulissen sta, hoor ik het publiek al. Ja. En daar word ik ook hype van. Als ik het publiek hoor, ze babbelen met elkaar. Ze hebben lol. Je hoort het. Ja. En je hoort mijn achtergrondmuziek erdoor. En dan hoor je... Bent u dan niet zenuwachtig?
Zenuwachtig is niet het woord meer, maar wel gespannen, maar wel positief gespannen. En dat moet ook. Ja, Ik klopt. kan niet gaan en denken, nou ik ga dit show even doen. Nee, je moet met een bepaalde spanning gaan. Omdat je weet ook hoe goed die show is. Je hebt hem gisteren nog gespeeld, maar je weet vandaag is aan het publiek. Ja. En zo moet je het ook gaan. Het is net een voetbalwedstrijd. Je hebt gewonnen gisteren 5-0, maar vandaag is het gewoon weer 0-0. Gewoon weer spelen, opnieuw. Is die spanning dan ook afgenomen dat u vroeger al nog wel zenuwachtiger was? Of? Ik denk dat ik vroeger iets zenuwachtiger was. Alleen nu heb ik een soort vertrouwen ook nog in wat ik kan. En het feit dat ik gisteren die show de afgelopen 2-3 weken echt goed heb zien worden weer. En elke show wordt beter. Geeft mij vertrouwen. En zeker omdat ik weet dat ik een Venlo ben. Ja. Die gekke mensen hier. Ja, een vraag die ook vaak werd gesteld door de kijkers is: hoe bent u eigenlijk in het vak terechtgekomen? Ik ben letterlijk in het vak gerold. Het was nooit een doel van mij. Ik heb collega's die zeggen, ja, ik wist het al heel lang geleden dat ik dit wilde worden. Als kind al wist ik, nee, ik wist niet wat ik wilde worden. En toen woonde ik in Suriname. En toen kwamen Najib Amhali, Murt Mossel, Howard Komproe, Erik van Sauwers, kwamen naar Suriname voor shows. Dus zij deden het al. En toen ging ik na de show met ze babbelen. En toen zijn we aan de praat geraakt, gezellig. Ik heb ze uitgebracht in Suriname. Ja. En precies een half jaar daarna kwam ik hier al wonen. Dat was al gepland. Kwam ik hier wonen. En toen heb ik ze opgezocht weer. En maar ze hadden altijd gezegd, hey Louis, als jij babbelt, hè, als jij praat, altijd zit er een soort gezelligheid in jou. Altijd. Heb je ooit stand-up gedaan? Ik zei, nee joh, ben je gek. En hier in Nederland hebben ze toen gezegd van, kom een keer meedoen. En zo heb ik me laten overhalen, heb ik meegedaan. En toen nog een keer, toen nog een keer, en toen nog een keer. En eigenlijk is het zo gegaan. Dus eigenlijk een beetje ook op je pad gewoon gekomen. Ja, precies. Oké. En ja, wat denkt u dat belangrijk is qua eigenschappen, skills om te hebben als je een cabaretier bent? Je moet grappig zijn. Comedian bent. Voor een comedian moet je grappig zijn. Cabaret, kijk, dat is volgens mij wel een beetje het verschil. Cabaret, kleinkunst, dan zit het verhaal nog niet zozeer op de grap. Je kan er een liedje bij doen, je kan een mooi verhaal vertellen. Maar als jij zegt je bent comedian, komen mensen echt om te lachen. Ja. Ik doe ook geen muziek, niks. Hè. Je ziet op mijn podium is een microfoon, een kruk met een glas water. Ja. En gaan. Ik heb het enige wapen wat ik heb is bij mijn woorden. Ik moet mensen laten lachen. Het is niet dat ik een piano ineens een liedje ga zingen of zo. Nee. Dus je moet grappig zijn. En je kan het niet leren. Hè. Mensen vragen mij, kun je me helpen? Ik kan je niet leren grappig zijn. Je moet in basis al een soort grappig zijn. En dan heb je ook nog een verschil. Mensen zeggen tegen mij, ik heb een neefje en die is altijd grappig op feestjes. Kan hij comedy? Ik zeg, ik kan het gaan proberen. Ja. Maar grappig zijn op feestjes is nog niet grappig op het podium. Nee. Maar je moet zeker gaan proberen. En de enige manier is gaan spelen. Dan kom je erachter. Je kan niet oefenen thuis. Nee, klopt. Je moet dit gaan doen. Zang kun je oefenen thuis. Ja. Je kan eerst 6 jaar op zangles. En dan zegt de zangleraar, nu kun je een show doen op het podium. Comedy moet je echt gaan doen. Is de hardste vorm van comedy. Je wordt meteen afgerekend. Hè? Ja, dat klopt. Je vertelt iets. Blablabla. Je kan niet eerst editen. En hoe heet het? Sound effects eronder. Ja. Of wat. Nee. Blablabla. Niet grappig, word je afgestraft. Mensen kijken je aan. Blablabla. Is het grappig, word je gelijk beloond. Dus dat is hard. Ja. Ik zag ook uw show Happy the Peppy. En daarin vertelt u dat je vroeger als cabaretier veel meer kon zeggen dan nu. Met betrekking tot het maken van grappen en de reacties die hierop kunnen komen. Hoe gaat u eigenlijk om met negatieve reacties? Als die er zijn. Er zijn ik moet eerlijk zeggen, ik krijg niet heel veel negatieve reacties op mijn social. Maar die zijn er altijd. Ik bedoel, ik zal niet iedereen smaak zijn. Maar hoe ik ermee omga, ach ja joh, ik denk altijd, ja, dit is iemands smaak. En wat ik wel raar vind, is dat iemand de moeite neemt. Er zijn mensen die mij mailen, of die reageren op mijn social. Ik ben geen fan van jou, dus daarom koop ik nooit een kaart. Denk ik, dat kan, maar dat je de moeite neemt Om het te om zeggen. je telefoon of laptop te pakken, in te loggen op Facebook, naar mijn pagina te gaan, om daar een reactie te zetten. Inderdaad. Denk ik, oké, ik ben ook van heel veel dingen geen fan, maar om nou bij iedereen dat te gaan doen is raar. Ja, anders kijk je het gewoon niet. Als je geen fan Nee, bent, joh. dan... Weet je hoe vaak ik iets wegzet? Ja. Maar om nou te gaan zetten, Roué Verveer is nu op tv, dus ga ik slapen. Ik denk, je kan ook gaan slapen. Maar nee, voor het slapen moet je eerst je telefoon pakken. Om Inderdaad. mensen te laten Extra weten. moeite doen. Ik Ja. vind Roué niet leuk, dus ik ga slapen. En dan gaan slapen, vind ik veel eer hoor, voor iemand die geen fan is van mij. Inderdaad. Ook een vraag die een van onze volgers stelde is: heeft u wel een spijt gehad van een grap die u maakte? Waarvan u achteraf dacht, oh, die had ik beter niet zo kunnen maken? Dat is een goede vraag. Spijt niet, omdat ik ben altijd wel heel erg bewust
van de dingen die ik zeg op het podium. Ja. Dus soms zeg ik dingen die een beetje hard klinken. Maar ik ben bewust dat als ik het zeg, dat het niet is zoals het klinkt. Hè? Als je mijn dingen gaat ontleden, dan zie je dat ik eigenlijk niet zoveel heb gezegd. Niets hards, weet je. Nee, klopt. Ik heb bijvoorbeeld in Happy the Peppy heb ik een stuk toch dat ik zeg dat ik geen vrouw wil boven de 50. Ik heb gezegd, als mijn vrouw en ik uit elkaar gaan en we zijn beide boven de 50, ga ik niet meer een vrouw van 50 nemen. Want ik ga geen vrouw van 50 laten voor een van 50 te nemen weer. Ja. En dan komen de vrouwen mailtjes van, hoe, je beledigt ons. Ik zeg, nee, luister goed wat ik heb gezegd. Ik wil geen vrouw van 50 als mijn vrouw mij laat met 50. Ik heb niet gezegd dat vrouwen van 50 slecht zijn, dat heb ik niet gezegd. Nee. Maar zo horen ze niet. Ja, mensen gaan ook weer eigen interpretaties Precies. Maar wat ik bedoel is te zeggen is, wat ik ook zeg, als je goed gaat luisteren, en daarom zeg ik ben bewust van wat ik het zeg en hoe ik het zeg. Als ik het je uitleg, zeg je, ja. Maar mijn ding is nooit om mensen te beledigen of nooit, never. Dus het is altijd met humor, altijd met een knipoog. En als jij vindt dat je daar problemen mee hebt, ik kan het aan mezelf verantwoorden, dan ligt het toch aan jou. Ja, inderdaad. Ja, hoe vinden uw kinderen het als ze wel eens als voorbeeld gebruikt worden in uw shows? Nou, je zit daar. Ja, ze hebben er geen moeite mee. Nee, ook niet. Omdat, ook weer, de dingen die ik zeg zijn gewoon, sowieso is het echt wat er gebeurt. Dus we kunnen niet zeggen dat ik jok. En ik maak er een leuke grap van en het is allemaal goed bedoeld en dat weten ze ook. Het is nooit, ze hebben er geen probleem mee, laat me het zo zeggen. Nee, mijn vrouw ook niet. Ik heb het vaak over mijn vrouw. Die denkt altijd, die gek is weer bezig, joh. En gaan uw kinderen ook wel eens naar je shows kijken? Weinig. Ze zien het echt volgens mij als, dat is zijn werk en dat doet hij. En ook meestal, kijk, de tijden dat ik uit huis ga, zijn zij op school. Oh ja, kijk, Randy, de oudste, is nu 22. En die werkt nu bij mij soms. Hij rijdt mij als tourmanager. Okay. Dan nog komt hij niet in de zaal zitten. Hij blijft in de kleedkamer en hij studeert, want hij wil personal trainer worden. Dus dan moet hij het menselijke lichaam kennen. Dus dan zie ik dat hij studeert en zo. Maar nee, ze komen niet. Ze komen weinig. Ze zien het echt als, dit is zijn werk. Ja, waar houdt u uw inspiratie vandaan? De dagelijkse dingen in het leven. Wat er gebeurt om me heen, wat ik zie. Vaak is het ook uit de verbazing. Kijk, het feit dat ik net vertelde, toch? Dat ik moet me verbazen over mensen die de moeite nemen om dit naar mij te sturen, is al een inspiratie van, hoe zit dat? Hoe zit je leven in elkaar? Weet je? Dat je alles wat je gaat doen, moet je even laten weten aan de persoon. Ik ben geen fan van jou. En dat moet jij even weten. Oké, cool. Ja. Dan weet ik dat ik die lege stoel in de zaal, waarschijnlijk zou jij daar zitten. Inderdaad. Snap je? Dus mijn inspiratie zit overal. Alles wat ik meemaak, wat ik zie. Maar ik moet er wel iets van vinden. Ik ben niet iemand die speciaal een onderwerp gaat kiezen omdat ik denk dat dat hip is om nu over te praten. Oh ja. Als ik er niks mee heb, ga je het toch aan me merken. Want dan ga ik me begeven op iets wat... En dan voel je het ook niet. Nee, dus soms kan er iets in het nieuws of wat gebeurt zijn wat helemaal hot is. En hoor je mij niet erover. Omdat ik er niks mee heb. Ja. Ik moet de dingen bespreken omdat het dan spontaan komt. Ik hoef niet na te denken over de grap. Er is een bepaalde woede al of een verbazing. Ja. Waardoor de grap eigenlijk al gemaakt is. Ik vind uw namen van de shows ook heel erg leuk. Hoe bedenkt u deze namen? Het is moeilijk. Ik heb altijd moeite met de naam bedenken. Omdat, het kan ook heten Roué Veer Live. Of Roué Veer Comedy of wat. Ja. Omdat de titel zegt eigenlijk niet zo heel veel over de inhoud. En toch moet ik erover nadenken. Want mijn manager die vraagt dan of ik een titel heb. En ik probeer de titel zo kort mogelijk te houden. Happy the Peppy. Dat is ontstaan omdat mijn manager zei, Roué, we moeten weer een titel hebben voor die nieuwe show. En ik zei, is het al zo ver? Het is een jaar voor tijd, weet je. Nu moet ik al een titel. Ik weet niet eens waar de show over gaat. Bla bla bla. En toen in het gesprek viel... Zomaar zei hij zei iets van Happy the Peppy. Ik zei, dat is de titel. Hij zei, wat? Ik zei, Happy the Peppy. Hij zei, nee, dat meen je niet. Ik zei, ja, je zegt het net. Ik denk het niet. Happy the Peppy. Ik ben toch altijd vrolijk? Ik ben Happy the Peppy. Nee, dat gaan we niet doen. Hij wilde het niet. Hij dacht, het is een beetje een belachelijke titel. En toen gingen we naar de theater. Dus vertellen hoe ik wat hij doet, Happy the Peppy. Alle theaters. Nou, die naam alleen al. Wat een goede naam. En toen zei ik tegen hem, zie je wel? Ja. En Zo Goed Als Nieuw is een vervolg als In Zeer Goede Staat. En zo. Ik had ooit bedacht, lang geleden dacht ik, wat als ik nou een reeks maak met alleen van die afkortingen die je ziet bij die, als je iets wil verkopen, toch? Oh, ja. IZ, GS, In Zeer Goede Staat. Prijs nog overeen te komen.
als je een advertentie in de krant zette, vroeger, dan zet je prijs naar overeen te komen, omdat je moest betalen per woord of zo. Dus mensen gingen heel veel werken met afkortingen, dan kostte de advertentie minder geld. Oh, slim, ja. Dus je had dingen als prijs nog overeen te komen, Ja. in zeer goede staat, zo goed als nieuw. Iemand verkoopt een auto, dan zetten ze ZGAN. Ja. Dan wist je zo goed als nieuw. En de prijs nog P en nog overeen te komen. Het zijn allemaal afkortingen die advertenties waren, want dan kon je heel veel zeggen met weinig woorden. Ja. En toen dacht ik, wat als ik nou al die afkortingen gebruik voor mijn titels? Dat is nog niet allemaal Oh, wat gelukt. grappig. Maar in zeer goede staat heb ik al gehad. Zo goed als nieuw heb ik gehad. Ja. Dat is nu. En het klopt met mijn ding toch? Ik ben nu al 20 jaar in de business. En dan kan ik zeggen, eigenlijk, ik ben nog steeds zo goed als nieuw hoor. Ik ben niet Ja. oud in mijn show of in mijn creativiteit of zo. Dus het klopt wel. Ja. Ik heb ook gelezen dat u en uw vrouw het heerlijk vinden om met jullie zoons te reizen. Wat is de mooiste reis die u heeft gemaakt? Oh, we hebben een aantal gemaakt. Maar wat is de mooiste? Wat is de leukste geweest, denk je, Randy? New York vind ik altijd wel leuk. Ja, maar New York gaan we heel vaak. Ja. Dat is geen reis. New York is een vakantie, want we kennen New York. Nu mijn zus woont in New York. Bali goed. Mijn zus woont in New York, dus we zijn daar 1 keer per jaar minimaal. 2 keer soms. Maar al vanaf, hij is 22. Dus al 20 jaar gaan we 2 keer per jaar. Snap je? Dus we zijn zo vaak geweest dat we het nu eigenlijk niet meer... Dus als iemand zegt als je leukste reis, noem ik die niet eens. Nee, omdat het zo vaak al... Ja, maar met Bali is een reis, want dan ga je echt een week of 2 en dan ga je een beetje reizen. Ja, Azië. Laten we het op Azië houden. We hebben altijd leuke reizen gehad. Azië, Kuala Lumpur, Maleisië en zo. En Hawaii. Hawaii? Hawaii, dat was een goede jaar. Eerst een paar dagen in Los Angeles, dan door naar lekker. Hawaii, dan weer terug naar Los Angeles een paar dagen. Dus we reizen veel. Een oom van mij die zei altijd, als jij de kans hebt om de wereld te zien, ga de wereld zien. En als je de kans hebt om je kinderen de wereld te laten zien, laat ze de wereld zien. Dat maakt je een stuk breder. Je ziet hoe andere mensen leven. Je gaat... Verschillende culturen en Ja, je leert het verbreedt je horizon. Dus wij zijn geneigd, veel mensen zijn geneigd te denken dat Nederland alleen bestaat. Snap je? Dus wanneer je een mening gaat opvormen over een ander, en je hebt veel gereisd, weet je hoe het kan zijn binnen andere culturen. En hoe ze denken. In plaats van te roepen, het is een achterlijke cultuur of het is dom of wat dan ook. Als je er bent geweest, dan weet je waar iemand vandaan komt. En dan leer je wat bij. Ja. Ja. Dan heb ik nog 2 kleine dilemma's. Nou, wel lastig denk ik. Suriname of Nederland? En Suriname en Nederland. Nederland en Suriname. Kijk, ik moet eerlijk zeggen, ik kom uit Suriname, dat zal altijd mijn geboorteland zijn. En dan heb ik mijn vrienden, daar heb ik mijn moeder, woont er nog steeds. Daar ben ik opgegroeid. Ja. De tienerjaren, de belangrijke jaren, de middelbare schooltijd is echt belangrijk. Daar maak je je vrienden voor het leven en zo. Ja. Heb ik daar gemaakt. Ja. Maar ik moet zeggen, ik ben nu verhuisd naar Nederland. En nu woon ik ook al 23 jaar in Nederland. Hier heb ik mijn kinderen gehad. Hier heb ik mijn carrière gemaakt. Dus dat is ook een belangrijke fase in mijn leven. Dus ik heb 2 belangrijke fases gehad in beide landen. Dus ik kan nooit zeggen de een meer dan de ander. Alleen Nee, nu dat- woon ik hier, nu werk ik hier, mijn kinderen groeien hier op. Dan is het Nederland nu. En stel je moest 1 van deze dingen kiezen. Comedian, presenteren of acteren? Comedian. Comedian. Altijd. Altijd. Die andere vind ik ook leuk. En dan vind ik, als je het in een volgorde wil zetten, dan is het comedian, acteren, presenteren. Ik vind presenteren leuk, maar acteren, dat vraagt weer iets anders van mij. Ik ben geen acteur, dus het vraagt om een andere concentratie, een andere... Ja. Maar comedy, daar voel ik me helemaal een vis in het water. Dat was voor het einde van de vragen. Dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En als je ook nog naar de show van WVV wil, dat kan gewoon. Want tot hoe lang? Ik speel hem nog maart, april, mei in het hele land. En misschien moet je even nog reizen, want volgens mij doe ik Limburg niet meer. Ja, ik zag Weert en Weert. Venray ook nog. Weert en Venray. Ja, Kun je nog? Ja, Weert en Venray. En het gaat hard in die 2 plekken, dus er zijn bijna geen kaarten meer. Maar je kan nog kijken, roewvv.nl. Ja, wees er snel bij. Hey, maar je moet wel keihard, je gaat keihard lachen. Hè? Dus zet niet te veel make-up als je een vrouw bent. Hoewel mannen zetten nu ook make-up. Maar mascara gaat zo over je wangen lopen en je gaat af en toe plassen in je broek. Een beetje. Dat wil je niet missen, dus wees erbij. Ja, tot in de volgende video. Doei doei!